Hallo, goedemorgen. Het is vandaag Koningsdag. En mijn moeder die stond al om 7 uur voor de deur. We hebben alle dozen in haar auto gezet. En we gaan nu naar het Vondelpark. Yeah, daar gaan we met onze spullen. Start to dance and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for some... Jola zit klaar hoor. Als eerste. Hey Jol, goedemorgen. Goed zo! Sfeermeet Amsterdam. Ja. Sfeervol. Al die mensen achter de hek. Vooral u. U hebt gewoon een plant uit de hoek. Ja. Oh, yay! Die moest daar. Goed tegenwoordig. Nou, braaf voor het hek. Kijk. In de startblokken. Yay! Ik weet niet wat we moeten doen. Rennen. Dat past niet. Oh nee! Dat past niet. Al draaien. Oké. Gelukkig. Ja, even wachten, dan zitten we met jullie. Mama! Mama, rennen! Ja, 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 ja. Ah! Als het gaat regenen, hebben we gewoon een probleem. Dat is het. Dan moeten we alleen dit erover doen. En dan, ja. Wij gaan straks door als het is begonnen. Ja. Ah, mijn schilderkunst zit erop. Zie je het? Ja. Of wil je nog een vlaggetje? Ja, ik wil aan de andere kant wel een vlaggetje. Oh, hier is een plant voor je! Wat ben je mooi! Zo, onze stal wordt steeds groter. Hey Jol! Echt super druk hier. Oud bandje. Dat is toch helemaal niet leuk om te winnen. Maar hier doen we om. Maar wel een grabbelen. Nee, ik ga het echt niet om doen. Dat is heel veel grabbelen. We sold them. Yeah. Thank you. Thank you. Nog een briefje. Ja. Bye. Nou, ik ben echt super blij dat ik thuis ben. Ik heb echt een soort van half gebroken rug. Maar dat ligt niet echt aan vandaag. Dat ligt meer aan gisteren. Aan de training. Jolaatje ligt even lekker onderuit op de bank. Dat heeft ze ook wel verdiend. Want die heeft echt zo erg haar best gedaan vandaag. Ik had eerlijk gezegd heel vaak zoiets van... Oh, ik heb ook zin om te feesten. Dit is echt de eerste koningskoninginnendag sinds... jaren. Vorig jaar waren we op vakantie. Maar sinds jaren dat ik niet ben gaan feesten. En dat ik gewoon even lekker een keer zo'n mama koningsdag wilde. En lekker gezellig samen met Jola zijn. Maar dat was het zo erg waard. Want het was zo gezellig met Jol. Ze is zo ontzettend ondernemend. Leuk, positief, gezellig. Dat was gewoon echt super. Ze heeft ook lekker geld verdiend. Hoeveel geld verdient Jol? 75. En we gaan nu even lekker eten met z'n tweeën. En Bart, die is gewoon naar Kingsland. Ja, Bart. Maar ja, ik had wel zoiets van... Ja, het is natuurlijk wel super leuk. Maar ja, feesten kan je altijd, weet je. En Koningsdag vieren met je dochter als ze rond deze leeftijd begint te komen... is gewoon super leuk voor ze. Dus dat kun je ze gewoon niet ontnemen. En ik geniet ook net zoveel van... Dat als ik haar zie genieten. En ik geniet er ook van als Bart geniet. Want dat gun ik hem. Dus volgende keer is het gewoon weer mijn beurt. Nou, ik ga even lekker eten maken. En dan gaan we even lekker douchen. Oh, we're zo kapot. Zo, en ik heb net lekker gedoucht met mama. Maar ze pakt nu een theetje voor mij. Lekker. Lekker warm theetje, daar heb ik zin in. En ik mocht niet zijn water of thee. Zo, maar of zoiets is niet goed voor een avond. Dankjewel voor het kijken en tot morgen. En vergeet niet te abonneren. Doei doei!